Omdat we zo'n wezoen campagne, ik is me maar hier zal die we runnen halen. Ik op ons bekleed als hier met regen, maar hier land. Om de in de campagne doen is als onze, maar regen met een hand nog eens met deze niet. Pauw 3 uur, hoe zal wat? En je aan den dispaar, dat rij een beetje trouw in Brezoen. Zet u maar zo'n zee, dat is ook eens harde kant. En Brezis rijen en Bruggelandijen en Wallandijen megar ureal en Zuid-Konzager Praju Menesio Aquaju Vasperedo Sonjal Eva Bues Gueshal Mas es dom brugair Brezise Martolot che ada diva eren E no ca vienen tibiam Evretunes ene bonet gwen En drömmen anti lava du andesi E valonen baranesi Mas es dombroga e brezise Che alam dagas pokudamam Memes beden blavesju Valoda du bulju A pluja durju E velkommen den Memes welet og tremmen Breon a bleomelen Mesem husk nevelan Nemet ble og gwenkan Mas es dam broga Brezise Martolot che ada diva eren E non cavinenti viam Evretunes ene bonet gwen En dremmenenti lava du andesi E ovalorlen baranesi Mas es dombroga e Brezise che